Hoi en leuk dat je kijkt naar dit filmpje. Mijn naam is Niels en ik ga je vandaag alles uitleggen over hoe je je boekje moet invullen waarin Doc onderzoek doet naar kinderen zoals jij. Dit is het boekje die je als onderzoek hebt gekregen van Doc. Ik laat jullie even zien wat er allemaal in zit. Als eerste een cameraatje met een USB-stick. Die zijn voor de fotoopdracht, een aantal stiften. Dan zit er een brief bij voor je ouders met ook wat opdrachtjes voor hun. De bedoeling is dat je die ook weer meeneemt met het interview. Dan zit er natuurlijk in het boekje zelf met de opdrachten. Een bruin blaadje met fotoopdracht. En als laatste in het doosje zitten twee stickervellen. Eentje met plaatjes, eentje met woorden. En die kan je gebruiken om je boekje extra mooi en cool te maken. Zo, dan vertel ik je nu een aantal tips en tricks voor het invullen van je boekje. Nummer 1. In het boekje staan 6 opdrachten, eentje voor iedere dag. Ze duren ongeveer 10 tot 15 minuutjes, dus je kunt ze prima doen na het eten of voor het slapen gaan. Tip 2. De opdrachten kun je invullen zoals je wilt. Je mag tekenen, schrijven, maak het zo mooi mogelijk. Gebruik ook vooral de stickers met de woorden en de plaatjes die je hebt gekregen in het boek. Tip 3. In het boekje kan je niks fout doen. Alles wat je schrijft is goed. Het is namelijk jouw boekje. Het zijn jouw gevoelens en jij denkt wel over Doc. Dus doe je ding en maak het gewoon mooi mogelijk. Om jullie een beetje op weg te helpen, zal ik 2 opdrachtjes uit het boekje voordoen. De opdracht van dag 1 en die van dag 5. De rest van de opdrachten staat goed beschreven in het boekje. Dus als je gewoon volgt wat er staat, komt het helemaal goed. De eerste opdracht. De opdracht van dag 1 is het tekenen van de tijdlijn uit de dag uit jullie leven. Van 's ochtends vroeg tot 's avonds laat. Op deze lijn moet je alle activiteiten tekenen die je op een dag doet. Om jullie te helpen zal ik zelf mijn eerste dag ook voor jullie voortekenen. Voor de eerste opdracht heb je nodig je boekje, het stiften en de stickervellen. Dan beginnen we met wat je 's ochtends doet als de wekker gaat. Natuurlijk kleed ik me dan aan. Kies ik kleren uit. Dat schrijf je dan op. Of je tekent het. Misschien doe jij wel heel wat anders, misschien ga je eerst al ontbijten, dat is ook goed. En natuurlijk kan je, zoals je al hoorde, alles extra leuk maken met de stickers en de woorden. Ik vind het belangrijk dat ik er goed uitzie, dus dat doe ik er zo bij. Met je teken. En dan ga ik ontbijten. Zo, dat was mijn dag. Dan stap 2, heel belangrijk, moet je aangeven wat je wel en niet leuk vindt op zo'n dag. Natuurlijk vind ik thuiskomen weer heel leuk. Dus dat geef ik een groene sticker. Even kijken, wat vind ik het leukst? Thuiskomen. Dit is zoals een opdracht eruit zou kunnen komen te zien. De opdracht van dag 1. Maak je niet druk als het wat anders uitziet of als het niet de dingen is die ik heb opgeschreven. Maak je eigen dag, dan ziet het misschien wel heel anders uit. Hey Niels, wat ben je eigenlijk aan het doen? Maak de foto voor de fotoopdracht. Oké. Okay. Die vind je op het bruine papiertje wat je ook in het pakketje hebt gekregen. Mm-hmm. En wat voor opdrachten zijn dat eigenlijk? Dat zijn 10 opdrachten die je verspreid over de hele week naar eigen inzicht mag volbrengen. Er zijn 10 opdrachten, dus je mag zelf de volgorde bepalen, dat maakt allemaal niet zoveel uit. Ah. En dan staat er ook bij wat je moet doen, dus creatief allemaal. Oké, en moet je de foto's ook meebrengen of hoe werkt dat? Ja, je moet ze meebrengen naar het interview. Als je een telefoon hebt met WhatsApp, dan kan je dat het beste gebruiken. Dan kan je ze sturen naar je interviewer. Als je dat nou niet hebt, dan zit er ook de camera in het doosje die je kan gebruiken. En dan moet je ze meenemen op USB. Dus naar het interview en dan kun je daarover gaan praten met je interviewer. Super, ik ga meteen aan de slag. Top, succes!
Dag 5 gaat over wat je allemaal doet, online en niet online. Bijvoorbeeld met je telefoon of je tablet. Wat doe jij eigenlijk allemaal met je telefoon? Dat schrijf je in de linker cirkel. Bijvoorbeeld. WhatsAppen, filmpjes kijken op YouTube. Dat zijn dingen die je allemaal online doet. Dingen die je niet online doet, schrijf je rechts. Bijvoorbeeld tekenen, omdat het natuurlijk heel moeilijk is op je telefoon. Of lezen, omdat het uit een boek fijner is. Dat schrijf je allemaal rechts. Als er dingen zijn die je misschien wel zowel digitaal als niet digitaal kan doen, dan schrijf je die weer in het midden. Zo, dat waren weer alle opdrachten. Ik hoop dat je er heel veel zin in hebt. Doe vooral je best, want dan kan Doc misschien de komende tijd nog extra leuke dingen voor je organiseren. Als je nog vragen hebt, kun je die stellen aan de interviewer van Doc. Nummer staat voor in je boekje. En als laatste wil ik zeggen, als je naar het interview gaat, vergeet dan niet je boekje mee te nemen, want het is heel belangrijk. Heel veel succes. Doei!